Goedendag. Ik heb sinds gisteren erge hoofdpijn. Gaat u alstublieft zitten, ik kijk zo. Heeft u ook koorts gemeten? Ja, het is maar een beetje verhoogd. Kunnen de pijn van stress komen? Ja, dat is goed mogelijk. Moet ik vandaag thuis blijven? Ja. Rust is voor u erg belangrijk. Heb ik een recept voor medicijnen nodig? Ja, ik schrijf u een lichte pijnstiller voor. Wanneer moet ik de tabletten innemen? Neem er eens ochtends en eens avonds. Moet ik veel drinken? Ja, drink minstens 2 liter water. Moet ik ook iets eten terwijl ik weinig honger heb? Ja, iets lichts zoals soep of fruit is goed. Kan ik morgen weer werken? Wacht af hoe u zich voelt. Moet ik een controleafspraak maken? Ja, komt u over 3 dagen nog eens langs. Mag ik wandelen? Een korte wandeling is prima. Is er iets dat ik moet vermijden? Ja, geen sport en niet lang naar een scherm kijken. Kan ik iets tegen de spanning doen? Warmte op de nek helpt vaak goed. Hoe lang duurt het herstel ongeveer? Meestal 1 tot 2 dagen. Moet ik me zorgen maken? Nee, de klachten lijken onschuldig. Ontspan gewoon.